anders is de Amerikaanse recruitmentmarkt? En doet Amerika het beter dan Europa? Of lopen wij voorop? Gerard, welkom. Dankjewel, Arco. Kun je aangeven hoe anders de Amerikaanse recruitmentmarkt is? Ja, dat kan ik zeker. Er zijn duidelijke verschillen. Er zijn ook zeker overeenkomsten trouwens tussen Europa. Het belangrijkste verschil vind ik is dat de Amerikaanse recruitmentmarkt gewoon gaat over een veel grotere markt. Dus door het volume van de markt zie je dat er meer aandacht is voor bepaalde aspecten. Zoals het verzamelen van data. Ook het volume en de afzetmarkt voor specifieke doelgroepen, dus specialisaties, is zoveel groter dat ze daardoor op bepaalde gebieden echt een voorsprong kunnen nemen. Het grootste verschil is data. En de omvang van de markt. En de omvang, oké. Ja, klopt. Kun je iets schetsen over de initiatieven die je daar ziet en de tools die je daar ziet in de Amerikaanse markt? Je initiatieven is eigenlijk een goede benaming daarvoor. Hè? Waar die Amerikanen zijn meer gewend om grotere risico's te nemen en meer te investeren in eigenlijk nieuwe game changers, zoals zij dat noemen. De Ubers. Dus, precies, de Ubers. Wat is de nieuwe Uber van in recruitment? Ja. Nou, en daar heb je wel daar heb je natuurlijk mooie voorbeelden van, waar ze heel succesvol in zijn. Ik heb er een paar hier op mijn scherm staan. Wat ik je eerst een beetje ga laten zien, zijn eigenlijk voorbeelden van leuke tools, zoals je zegt. Grappige nieuwe initiatieven. Een van die initiatieven is hier bijvoorbeeld Textio Talent. En dat is eigenlijk een tool die de recruiter helpt bij het schrijven van een vacaturetekst. Terwijl je aan het schrijven bent, geeft de tool geeft je eigenlijk een score terug op hoe aantrekkelijk jouw tekst is voor jouw doelgroep. En hoe jij benchmarkt ten opzichte van andere aanbieders van vacatures. En dat helpt je. Nou, waar ik het net over had, met betrekking tot hoe is Amerika nou anders? Nou, zo'n bedrijf, dat groeit heel snel. En daar werd aan het begin, bij de oprichting, werd er al makkelijk $1,5 miljoen voor opgehaald. En volgens mij hebben ze nu net een tweede ronde investering achter de rug. En hebben ze er weer ruim 2 miljoen aan investering in gekregen. Ja. Het is een bedrijf volgens mij met 10 man. Ja. Dat is dus eigenlijk toch wel een heel belangrijk verschil. Want dat zie ik in Nederland niet zo snel gebeuren. Eigenlijk ook niet in andere landen. Alhoewel natuurlijk bijvoorbeeld Duitsland je al meer investeringsbereidheid hebt, omdat de markt alweer groter is. Maar dat is een belangrijk verschil. Nou, een ander leuk voorbeeld is Wade & Wendy. Nou, dit is eigenlijk nog helemaal een concept. Maar ik wilde het toch even laten zien. En dit gaat omdat het ook een beetje natuurlijk raakt bij waar TextKernel mee bezig is. En Wade & Wendy is, dat zijn eigenlijk 2 personen. Virtuele personen. Die op basis van machine learning, intelligence, AI, zowel praten met de werkzoekende als met de werkgever. En Wade praat dan, is jouw persoonlijke coach bij jouw carrière. En Wendy is dan de persoon die communiceert met de werkgever. En zij praten weer met elkaar. En op die manier proberen ze dus de werkzoekende en de werkgever bij elkaar te brengen. Door middel van dialogen op te starten met beide partijen. Gaat dit de recruiter helpen of gaat het de recruiter... Ik denk dat het de recruiter enorm kan helpen als het gaat werken. Dit is echt wel vrij geavanceerd. Het verschil is dat dit idee, ook weer een bedrijf, 4-5 man die daar nu in zitten. Start-up, $2,5 miljoen in geïnvesteerd. Dus dat geeft, en dat is denk ik een groot verschil. En dit zie jij niet terug in Europa of initiatieven rond dit? Ik zie op allerlei vlakken je ziet in Europa ook initiatieven. Dus het is niet zo dat je, zo leuk als dit heb ik hem nog niet gezien trouwens. Maar die zie je wel, maar daar zit veel minder power achter. En er zit veel minder support uit. En ook dat idee van, hiermee gaan wij echt een gamechanger maken en de wereld veroveren in recruitment. Zie ik minder.
Oké. Heb je nog een voorbeeld van Amerika? Nou, dat gaat meer over die initiatieven. Waar ook wel weer het verschil laat zien over hoe Amerikanen met data bezig zijn. Ook in recruitment. En dit is een product van Career Builder. Dat heet Supply and Demand. Waarin... en dat is eigenlijk voortgekomen uit de frustratie van recruiters om op een goede analytische manier weerwoord te geven op vacatures die ze moeten invullen. Van hun klanten? Van hun klanten. Dat kunnen zijn klanten in de termen van een staffingorganisatie, een werving- en selectiebureau die met een klant praat, maar ook een recruiter die met een hiring manager praat. En wat deze tool eigenlijk doet is, die maakt analyses van alle vacatures in de Amerikaanse markt op heel diep niveau. En tegelijkertijd maken ze analyses van al het aanbod van potentiële werknemers. Vraag en aanbod. Vraag en aanbod, supply and demand. En ze geven daarmee die recruiter de mogelijkheid om inhoudelijk te reageren op een aanvraag. Dus hoe realistisch is het dat ik iemand vind met dit salaris in Dallas? Ja. Misschien vind je ze wel in Miami. Omdat daar de salarisniveaus bijvoorbeeld lager liggen. Het helpt de recruiter gesprekstof te hebben en dingen te kunnen onderbouwen richting de vraagkant. Ja, dus in plaats van dat je krijgt te horen, ze kunnen niet recruiten, kun je uitleggen waarom de vraag niet in te vullen is en hoe je de vraag wel zou kunnen invullen. Ja. En daarmee word je eigenlijk meer een strategische gesprekspartner voor het management of voor je klant. Want dit wordt veel gebruikt. Ik geloof dat er 1000 grotere staffing- en recruitment organisaties maken gebruik van deze tool in Amerika. Okay. Ja. En zie je aan de andere kant Europese initiatieven die je komt redelijk vaak in Amerika. Ja. Europese initiatieven die je nog niet terugziet in Amerika? Die zie ik ook, ja. Ik denk dat, en dat is natuurlijk wel een klein beetje, wij zelf zijn daar eigenlijk een voorbeeld van, Textkernel. Wij dachten altijd, Amerikaanse markt en Engelse markt is heel competitief, met veel concurrenten. Die hebben vast veel voorsprong. Nou, wij zien eigenlijk dat een product bijvoorbeeld als Jobfeed en Match, wat wij bieden, dat daar eigenlijk geen aanbieders zijn die precies hetzelfde doen. Maar zeker ook niet die dat kwaliteit halen. Dus bijvoorbeeld, dus dan een... Dat zeg je natuurlijk over je eigen product. Dat zeg ik over mijn eigen product. Ja. Dit is een voorbeeld van Jobfeed. Hoe we dat dan in Amerika hebben gelanceerd. Maar dit is dus gestart in Europa? Kijk, waar Europese bedrijven, zeker bijvoorbeeld Nederlandse bedrijven, zie je dat, die internationale expansie willen gaan doen, technologiebedrijven. Waar zij natuurlijk sterker in zijn, is multilingualiteit. Ja. En dat is natuurlijk iets waar Amerikaanse bedrijven tegenaan lopen op het moment dat zij zeggen, we gaan naar Europa. Het liefst doen ze er niets mee, toch? Nee, precies. Er is maar één taal. Er is maar één taal. Ja. En ik denk dat er alle kansen liggen voor Europese bedrijven in Amerika. Ik denk wel dat het nodig is dat wij als industrie zeggen, we hebben meer bereidheid om te investeren en risico te nemen. Jij ziet beide werelden. Ja. Amerika, Europa, wie loopt voorop? Amerika. Ik denk Amerika loopt toch voorop. En dan zijn het ook wel zo dat je in Amerika, je hebt de voorlopers, dan heb je heel lang even niks. En dan heb je de rest van de markt. Maar zodra die voorlopers hebben bewezen het werkt, dan halen die achterlopers dat heel snel in. Ja. En dat is een beweging waardoor zij voorop lopen. Ja. En blijven voorop lopen, verwacht ik. Helder. Ja. Dankjewel, Gerard. Graag gedaan. Voor meer inzichten en inspiratie blijf kijken naar Recruitment TV.